Oer het schoudermeisje maar kunstenaar Gosse Koopmans. Dat ken in Museum Belvedere in Oranjewoud. De schilder had van het museum zijn werkplak maken. Bezoekers van het museum kennen dus net alleen het eindresultaat zien, maar ook hoe het schilderij maken wordt. Restig trofschilderen zit er dus net altijd in. Kun je makkelijk nou licht over donker heen? Ja, je kunt alles. Het is echt waanzinnig mooi spel. En het steurt jou net in concentratie? Nee. nee. Ik maak me ongereisd dat net in je short. Ik ben wat dat om benaderd wel een beetje oorzaak misschien als gemiddeld. Ik hou wel van aandacht. Dat is ideaal voor mij. En dan in het dingen wat mij interesseert. Dus dat is zelf, komt alles mooi binnen. Koopmans werkt in het museum als een tentoonstelling On the Spot. Een grutschilderij bestaande uit meerdere liedse dion die het Belvedere zelfs voorstellen mat. Op 24 augustus kun je alle vretemiddags live marchen met Koopmans.